Het ging er jou toe daar maar mooi, maar ik de aarde nacht met tongen, met hagel, met sneeuw, met zware minstitten. En dan gaat het mal en dan is het roeg waar. Wel, joen en vannacht. Nog altijd een kans op een aantal winterse buien, vooral ik met sneeuw en soms ik hagel. In buien kans op gladens, maar ook ik kans op gladens, want de temperatuur ligt tussen de 0 en de -2. En de wind die zal het zuiden en het zuidoosten op zich matig en vrij krachtig, de vrij krachtige wind in het kustenwaardgebied. En dan morgen. Nou, daar binnen ze weer, de winterse buien. Ik wil eens even de zinnen, temperatuur 4 of 5 graden, wind noord-noordwest, krachtig in het kustgebied, betekent zelfs nog hut in buien. Ik heb flink wat wind en nog altijd in die kans op glijden, zie ik voor in buien natuurlijk. In de nacht naar toonsje aan temperatuur om er bij de 0 graden heen. En dan zeggen we fruit. Nou, een toonsje, maar nog altijd een winterse buien. Hoe daar is aan 3 of 4 graden in de plus, in de nacht -12 lichte frost. En dan vrede, sneeuwbuien, ja, hoe daar, +2, +3, in de nacht -4, -5, dan wordt het al kouder en snel lijkt het hoe daar droog te blijven, maar de zinnen erbij en in de nacht -4, -6 en dan heb ik het op matige frost op plakken. De wind die houdt hem wat del en het wordt dus kouder, maar hoe het verder gaat, het kan alle kanten nog op. Het echte winterwaar blijft het kwakkelien, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.